Goed, weten we waar deze prachtige beker naartoe gaat. Gaat hier naar de Evenaar Ezer met naam, omdat ze een supersnelle tierdeel zetten van 21 seconden. Of gaat de beker naar deze kanjes uit Nes? Ik weet het net. Maar wat ik wel weet, is dat Master Jan aan ze de vragen in het Ameland stellen zal en dat ze geweldige letters hebben. Zo maar, ze ha, de K, de P, de S en de D even springen. En de I, de U, de U en de N. Master Jan, Ja. is het ook klaar voor de eerste Altijd, vraag? jazeker. Oké, dan gaat het tijd. Nou in, eerste vraag. Eerste vraag, Heuvel van Zaan bij het strand. Dat is... Nu, heel goed. Ja, volgende Ja, vraag. goed. Een vogel zoals een bonte leeuw. Zo'n lange snavel. Snip, snip. Snip, heel goed. Snip, Snip, ik hoor snip. Ja, en dutten in het water. Ja, en een ander woord voor een boot. Ja, we zijn ambulance. Stop het in. Toch wel weer een supersnel tiertje op het Ameland. Want ze gaan een tierdel zetten van 46 seconden! Vond je dit nou echt een superleuke video? Klik dan op het